toe. En vanavond is het zover. De eerste officiële voorbereidingsmatch op het EK. Portugal-België. Het was eigenlijk andersom, maar ja, de match is verplaatst omwille van de aanslagen. Heel begrijpelijk. Michiel Ameloot van het VTM Nieuws die is meegereisd met de ploeg naar Leiria in Portugal. En die hangt nu aan de lijn. Goedemorgen, Michiel. Goedemorgen, Anke. Hallo. Goedemorgen. Zeg, alle kranten spreken vandaag over een experiment, omdat er bijna geen basisspelers meedoen. Ja, een experiment, dat kun je wel zeggen. Hè. Er zijn maar liefst 8 geblesseerden, en niet van de minste. Hè. Compagnie, Hazard, De Bruyne, Benteke, Origi, noem maar op. En ik heb nog slecht nieuws ook, Anke. Het zou dus kunnen zijn dat Thomas Vermaelen ook vanmorgen nog eens zal moeten afhaken. Vermaelen is al eigenlijk... Die is gisteren nog aan het eind van de training heeft hij nog moeten de training staken omdat hij last had aan de heup. Ja? Dat is in de loop van de avond dan ook nog eens bekend geraakt. Maar allee, het is nog 10 kleine negertjes van Agatha Christie. En die ging al linksachter staan eigenlijk. Hè? Ja. Het zou al een experiment op zich zijn geweest om Vermaelen op de plaats van Vertongen te laten spelen. Dus ja, het wordt echt experimenteren. Wie gaat het moeten doen vanavond, Michiel? Wel, de bondscoach heeft gisteren gezegd, kijk, we gaan dat niet als een excuus inroepen, hè, dat we zoveel geblesseerden hebben. We hebben een ruime kern met enorm veel kwaliteit en de jongens die zullen spelen, wel, die moeten hun kans grijpen. Hè. Het is de laatste kans om zich te bewijzen voor dat EK. En dan is het kijken natuurlijk hè, naar bijvoorbeeld Romelu Lukaku. Die is enorm goed bezig in de Premier League. Wel, die moet vanavond tonen dat hij die goede vorm van in de Premier League kan doortrekken bij de Rode Duivels. Want, niet vergeten, het laatste doelpunt van Lukaku bij de Rode Duivels dateert van eind 2014. Hè? Ja, zeg, en hoe staat Portugal ervoor eigenlijk? Ja, eigenlijk ook niet zo goed. De jongens hebben vrijdag een wedstrijd verloren tegen Bulgarije. Eigenlijk is dat wel een goede ploeg. Alleen, ook bij Portugal gaan ze wat experimenteren. Er zullen vanavond ook enkele debutanten in de basis staan. En het is zelfs niet zeker, Anke, of Cristiano Ronaldo zal staan. Dat hebben we vanochtend al horen waaien. Maar ja, we zullen het straks zien. Zeg, er was eerst gezegd dat er geen Belgen zouden zijn, maar nu zijn het er toch 60. Dat schijnt, die gaan kijken. Is dat belangrijk? Is dat de sfeer voor de spelers? Ja? Ja, echt qua lawaai maken zullen ze waarschijnlijk niet horen tussen die 22.000 anderen. Ja? Maar het is wel een grote steun, denk ik. Ja. Omdat vooral voor de wedstrijd, voor de aftrap, zullen hier natuurlijk wel... zal er hier natuurlijk al heel wat eer betuigd worden. De spelers van Portugal en België zullen tussen elkaar instaan tijdens de hymne. Zullen elkaars hand vasthouden. De duivels zelf spelen met een boodschap op hun truitje. Ja. Voor de slachtoffers van de aanslagen. En dan denk ik dat die 60, ook al zijn het er maar 60, dat die een extra steun kunnen betekenen. Zullen roepen voor 600. Absoluut. Wie zijn die mensen eigenlijk? Hoe komt het dat zij wel kunnen of mogen gaan kijken? Wel, omdat dus eerst was er gezegd van kijk, we gaan geen tickets verkopen. Enkel de mensen die Portugal-Bulgarije hebben kunnen bekijken in het stadion, wel, die mogen hun ticket ook nog eens gebruiken voor de match Portugal-België. Maar gisteren heeft de Portugese voetbalbond ineens beslist om nog 1000 tickets te koop aan te bieden. En toevallig zijn er hier natuurlijk wel enkele Belgen met vakantie in Portugal. En ik zag een koppeltje gisteren uit het West-Vlaamse Bavikoven. Helemaal in vakantietenu en die stond daar aan te schuiven, Dus dat was wel nog iets leuks om mee te maken. We gaan het vanavond zien. Hè. De wedstrijd wordt uitgezonden op 1 om 9:05 kan je beginnen kijken. Zeg je nog veel amusement daar, hè? In Portugal. Ja. Wat ga je nou doen eigenlijk? Dankjewel. Een beetje terrasje doen of zo, tot dan. Ja, maar het is hier eigenlijk niet zo'n lekker weer. Het is hier ook wel regenachtig en een beetje fris eigenlijk. Oké. Dus, Dag, Michiel. Anouk is al begonnen. Bye bye.